Goedenavond. Even wat huishoudelijke dingetjes regelen. Oh, dan ben ik mezelf ook ineens kwijt. Dat is leuk. Oh, daar komt-ie. Goedenavond. Even kijken of de chat ook gewoon voor normaal doorloopt. Ja, die loopt door. Oh, hartstikke fijn. Dan moet ik even kijken, want ik heb het idee dat de boel een beetje raar zit hier. Dus ik ga even een beetje rechter zetten voor mijn neus. Die ietsje kantelen, dan zie ik ook wat. En nou hoop ik. Oh, nou staat het helemaal scheef. Oh, wat erg. Zo moet het beter zijn. Lekker ellendig dat licht. Goed, dat is maar even. Ik ga hem toch een beetje zo zetten, want dan heb ik zelf ook wat meer licht. Moet ik nog eens aan Daisy vragen hoe we dat gaan doen hoor, met die verlichting. Want jij hebt een betere oplossing dan ik volgens mij. Goedenavond, gezellig allemaal. Oh, wat loopt het weer snel binnen. Nou, ik hoop dat ik er netjes in mag blijven. Ik zag net een klein stukje van iemand anders. Zijn live, die was eruit geknikkerd. Dus ik ken dat niet gelukkig. Dus ik weet ook echt niet hoe of wat. Goed, de vraag van Janine. Kan jij met de Craftlab? Ja, ik kan natuurlijk met de Craftlab. Maar ik had geen Craftlab in huis. Dus even snel geregeld. Gelukkig kwam de post gisteren alles brengen. Maar ja, gisteren was mijn mannetje jarig. Dus het was gewoon gisteren eigenlijk bijna niet te doen. Heel snel iets bedacht. En toen dacht ik eerst, ik ga deze kaart maken. Dus daar had ik ook echt de spulletjes voor klaar liggen. Toen dacht ik vandaag weer, nee. Vind ik eigenlijk gewoon weer te simpel. Dus, nou super, dank je. Dus ik dacht, ik ga toch wat anders verzinnen. Maar kijk, ik heb wel, en dat is misschien wel leuk, ja, Shaker Co. Hè? Het moet bij mij eigenlijk altijd wel shaken als het kan. Nou, op deze dan wel, maar niet op de volgende kaart. Ik heb, zoals je ziet, een stuk of 8 van die vissenkommetjes uitgestanst, uit wit. En dan een micaatje ertussen. En de visjes, die zwemmen gewoon tussen de diamantjes. Hoe luxe hebben die het? Alleen die stoute Olivier moest ik ook net even naar zoeken, hoor. Hoe heet dat beest? Maar die heet Olivier. Of Oliver. Oh, nou deed hij alweer wat raar. Dus ik weet niet. Oh, ik denk dat mijn. Goedenavond. Dat mijn internet op mijn tablet niet goed stond of zo. Ik moest wachten op een signaal. Misschien jullie ook. Zeer regenachtig, koel en koel Portugal. Ja, ach ja, weet je, het is hier in Nederland ook koud en nat. Dus ik vind het fijn dat je solidair met ons bent. Alhoewel, je bent daar natuurlijk niet voor niks heen gegaan. Het enige wat ik dan weer vind, is mijn kaakjes zijn een beetje erg roze. Maar joh, dat is een kleinigheidje. Dus, Meeuw, you're doing... Ja, Oliver, wat doe je nou? Je trekt bijna die vis, kom om. De spetters vliegen eruit. Nou, dat kan toch niet, hè? Maar gewoon wel schattig, toch? Dus ik ga nu een andere maken. Ik heb vanmiddag nog weer een voorbeeldje te maken, want ik denk anders kom ik er niet uit. Ik laat even heel snel de spulletjes zien die er zijn. Er is ook een link hierboven de video waar je alle spullen kunt aanschaffen. Nou, twee tekststempels. Eén in het Engels. Puur natuurlijk echt op die kat gebaseerd. De rest, alhoewel Possum kan ook voor de hond. En nee, dus niet allemaal. Je kan er ook. Als je dit weer verandert in een andere tekst, dan kan je het eigenlijk voor meerdere beestjes gebruiken. Deze is eigenlijk gewoon wel te gebruiken voor een heleboel, hè? Ben je nou weer alweer jarig? Nou, die ga ik dadelijk gebruiken, want die vond ik wel heel tof. Ik weet niet of jullie de folder hebben gezien. Daar staan ook weer giga leuke voorbeelden in van collegaatje Daisy. Eigenlijk heb ik een assortiment van een klein beetje gepikt. Want ook ik ga een schommelkaartje maken. En er stond ook een schommelkaart in. Maar hij wordt wel weer anders.
Nou, hoera, proost. Mijlpalen zijn er om slingers om te hangen. Vandaag is het een feest, of is het jouw feestje? Vandaag regent het confetti, maak het magisch en het is feest. Nou, toffe teksten. Dit is een boot. Die vind ik ook heel erg leuk. En ik dacht eerst, ik had niet gekeken in de folder. Ik dacht eerst, weet je, ik ga die boot op die schommel. En toen keek ik in de folder. Ik denk, nee, Koda, dat ga je niet doen. Want die heeft deze op een schommel gezet. Dus dat gaan we niet doen, hè. Maar bootje is wel heel leuk, vind ik. Zij heeft hem gedaan met het zwarte pietje. Erg tof. Dan hebben we het poesje. Oliver. Ik ben voor de grijze katten. Ik heb ook al rode katten voorbij zien komen. Ja, wij zeggen altijd. Nee, is een grijs katje. Grijs poes. Nou, dit is een vissenkom en muizen. En ja, de muisjes mogen bij mij niet ontbreken. Waren het geval dat de mensen hier uit de buurt weten het wel. De bijnaam van onze familie is muis. Dus, leuk toch? Muisjes. Vroeger werden de mensen daar boos om. Ik vind het gewoon lachen. Oh, oké. En deze cirkel. Ik vind dit echt gewoon wel een basismal. En ik wil echt niet opdringen of wat dan ook. Maar deze cirkel die laat geen padjes vallen. Ik heb het al in een live volgens mij ook al laten zien. Ja, de vorige. Ik vind dit echt gewoon een basismal. Die kan voor ja, nostalgische vintage kaarten, chique kaarten, hippe kaarten, overal voor. Dus het is echt een must-have. Dan hebben we dit papiertje. Nou, dat is dus ideaal voor het poesje te maken. Grijze poesjes, rode poesjes. Klinkt wel een beetje raar hè, dat ik dat zeg, maar ik meen het wel. Katjes, zal ik zeggen. Het staat een beetje minder gek. En dan hebben we dit papier. Nou, ik kan je wel vertellen, er zit een favoriet in. En dat ga je al zien. Kijk, want er is er maar één van, hè. Die hebben we al gehad. Oh, dit is uit een ander blok. Dat hoort er helemaal niet in. Ik ben altijd fan van die blauwe kleurtjes. Dus de blauwe pootjes, de blauwe streepjes. Hier hebben we weer een stuk blauwe pootjes. Het blauwe breien gebeuren. Deze vind ik ook heel erg leuk. Maar dan wordt die voor mij, die ik nu ga maken, erg druk. Maar ik heb nog wel iets dat ik denk van, oké, daar kan ik nog wel. Dit vind ik zelf persoonlijk te druk, maar voor een klein strookje is dat wel weer leuk. Hier ook poesjes. Dan in alle kleurtjes, maar ik vind dan die achterkantjes mooi. Ik hou een beetje meer van het rustige. Maar als je dan druk houdt, ook weer tof, toch? Nou, dan wordt het een heleboel stanswerk. Want ik, oh ja, dan moet ik niet alles opruimen. Die kan ik opruimen, die niet, die niet, die niet. Die wel, die niet, die wel, en die ook. Oh, dan valt het nog mee, hè. Ik heb al een deel gestanst. En ook al een deel. Ik heb gelukkig een voorbeeld. Ik ben blij dat ik daar even tijd voor had. Ja, het is wel een beetje priegelen, maar dat is gewoon wel weer leuk. Die minietjes zijn echt super ideaal, ja, die mini blokjes. Want dat past gewoon ook mooi door, wie hebben de visjes opgegeten? Ah. Ik denk Olivier zelf. Of in, dan bij mij zitten de visjes er nog in, hè. Hij heeft het nog niet voor elkaar. Hij staat de haar te trekken aan dat ding, maar dat lukt hem toch nog niet. Nou, ik ga deze dubbel vouwen. En je kan hem natuurlijk keurig netjes rillen. Maar ach, ik durf het ook gewoon zo. Waarom niet? Hij zal nooit zo heel erg veel scheef uitkomen. En ach, een klein beetje scheef mag altijd. Goedenavond. Gezellig, dames. En waarschijnlijk ook heren, maar die heb ik nog niet voorbij zien komen. En ik moet ook heel erg eerlijk zijn dat ik niet alles gewoon zie. Nou, kijk, die kan schommelen, hè. Dat is een schommelkaart. Hoe makkelijk kan het zijn? Dan heb ik dus mijn breiwerkpatroontje uitgestanst. En mijn breiwerkpatroontje heb ik dus niet helemaal. Heel de cirkel vond ik dan weer een beetje zonde. Hij is wel ietsjes te groot. Dus we gaan hem ietsjes kleiner maken. Nou zit ik naar de andere kaart, naar deze kaart te kijken. Ik denk, hé, dat moest toch helemaal niet zo? Die moet even aan de kant. Want dan raak ik gewoon door in de war. Even kijken, mijn potloodje. Ja, want ik ga hem toch wel iets anders qua kleurstelling maak ik hem ietsje anders. Maar dat is niet zo erg, hè. Ik heb de andere de pootjes aan de onderkant gedaan met mijn voorbeeldje van vandaag. Maar hij mag ietsje hoger.
Eens kijken. Vissengraatjes. Oh ja, op de stempeltje. Die zit op de stempelset, de vissengraatjes. Die visjes zijn van de graatje gevallen. Huh? Dan moet ik altijd aan Finding Nemo denken. Wat zei ik nou? Moest hij nou een beetje hoger of een beetje lager? Oh, ik weet het eigenlijk niet. Maar zo gaat hij volgens mij hartstikke scheef. Oh, dit is wel even link. Even denken. Even goed opletten. Hij moet daar eigenlijk iets... Zie je? Hij zit scheef. Hij moet er wel rechtop. Als ik hem nou eerst eigenlijk even afteken, gewoon zo die zit. Nou, nee. Maar ik heb hem gewoon niet netjes afgetekend. Ik moet hem hier en dan de onderste van deze. En dan zit mijn breiwerk een beetje recht. De onderste van die ene en dan dat dingetje wel. Ik kan natuurlijk ook een beetje naar mijn breirandje kijken. Maar dat oogt scheef. Kijk, als ik naar mijn breirandje kijk, zou ik heel ander patroon aanhouden. Hoe kan dat nou? Voordat ik ga snijden. Dan zou ik zeggen, hij moet op die lijn. Hij gaat schommelen, hè? Dus je ziet het eigenlijk niet. Maar ik zie het nu wel. Dus ik zou eigenlijk zeggen... En dat ga ik ook echt doen. Ik ga dat patroon aanhouden. Want dat ziet er niet uit natuurlijk. Als ik op dit patroontje... Ik ga even link doen. Dan zou ik daar uitkomen. Dan moet hij toch ietsje schuiner. Dan zou die gelijk zijn. En dan moet ik het patroontje, het veetje daaronder hebben. Daar. Oh, wat een geknoei. Het veetje daaronder. Kan ook met een lineaaltje. Tuurlijk. Maar dat doet ze niet. Ik ga nou kijken of ik wel het veetje daaronder. Even kijken. Nou volg ik dezelfde V-lijn. Maar dan ga ik hem ietsje breder maken. Want ik dacht dat ik net aan de smalle kant zat. Ik heb ook geen zin om dadelijk de boel weer te gaan vernieuwen. Ja. Nou, daar ben ik blij om, dat ik hem ietsje breder gemaakt heb. De rest snijden we, of de rest maken we even met gummetje weg, hè? Even kijken. Goedenavond. Ik voel... Om 4 uur beginnen? Oh, dat is wel heel vroeg, ja. Ik vind het al vroeg als ik... 'S morgens om 5:30 eruit moeten om de trein te kunnen halen die op tijd gaat. Als ik naar een beurs moet. Maar ja, weet je. Soms moet je wel eens, hè. Deze komt hierop. En omdat ik al weet wat ik ga doen, dus ik plak hem gelijk vast. Dan ben ik daar vanaf. Ik pak wel even mijn nieuwe fles lijm. Want die andere die is bijna leeg. Wel, dan doen we die wel in het... Kijk, daar zitten de katjes aan de achterkant. Maar dit gaat nu, jongens, ik zie bijna geen vragen hoor. Dus als, hoe heet dat? Als er vragen zijn en ik zie ze niet en niemand beantwoordt ze voor jullie, dan moet je het even privé doen dadelijk. Want dit gaat weer heel erg snel in de chat. Dus het is voor mij gewoon niet te volgen. Kijk, nou, dat is de basis. Nou, hij kan nog steeds goed schommelen, want dit is natuurlijk nog niet zoveel, hè. Ik had de vorige, ik had al een keer een schommel en die was helemaal uit zijn fatsoen. Dus toen dacht ik, nou zit ik even te twijfelen. Ik plak hem nou gewoon maar gelijk op, maar ik denk niet dat ik hem recht hou. Ik denk dat ik het leuker vind om hem schuin te houden, mijn achtergrond. En dan hoef je natuurlijk niet, als je hem nu opplakt, op de basis op te letten. Dan moet je alleen maar opletten dat je een beetje in de midden komt. Zit ik niet te veel naar beneden? Ik geloof het wel, hè. Ik ga een beetje te ver naar onderen. Kan die camera nog verder naar beneden? Nee, dat kan niet. Moet ik toch weer wat aan mijn camera bij gaan stellen. Ik ga het proberen er erg in te houden, jongens, dat ik iets wat hoger zit. Ik denk dat ik deze een beetje zo hou. Ik denk dat ik dat leuker vind. En ook die gaan we gewoon gelijk vastplakken. Kan maar vastzitten, hè. Ik weet toch wat het wordt, dus dat is dan altijd wel makkelijk. Even kijken, ik wil hem wel ietsje schuin.
Oh, dit is echt wel een beetje uit mijn comfortzone, want meestal ben ik altijd wel van recht en een beetje rustig. Maar goed, dit moet gewoon kunnen. De kleuren zijn allemaal mooi op elkaar afgestemd. Dat is dan weer wel. Nou, ik geloof dat dit wel aardig goed is. En nog steeds kan die gewoon keurig schommelen. Ik heb wel eens een schommelkaart gemaakt en die was gewoon helemaal topzwaar. Ja, dan kan die niet meer schommelen, hè. Ik ga eerst een mandje maken. Want dat poesje komt in een mandje. En ik had een effen kleurtje nog. Ik denk, nou, dan ga ik er maar voor gebruiken. Dus de ene kant lichter, de andere kant donker. En misschien doe ik het wel weer verkeerd. Weet ik niet. Maar, goedenavond. Ik denk dat we het toch allemaal wel een beetje op onze eigen manier doen. Dadelijk heb ik die muis en die bol wol nog nodig. Met mijn machientje. Dus even stansen. En dan moet ik even kijken. Want ik heb hem dadelijk nog twee keer nodig. Kan die daar? Ja, dat lukt. Ik wil de lichte kant van voor. Dit wordt de lichte. Oh, onze Truus is er weer niet mee eens, hoor ik al. Ah, het wordt toch echt de lichte kant, hè, Truus. Ja, dat is ook weer zo, Treintje. We doen het allemaal... Die kunnen bij jou niet schuin. Dat is error in het hoofd, hè. Bij mij officieel ook niet, hoor. Maar ik denk, ja, we gaan het gewoon wel doen. Nou, nee, ik doe het inderdaad op mijn eigen manier. Kijk, dan heb ik weer een dot sterretjes, maar daar doe ik niks mee. Dus die kunnen weg. Dan doe ik de andere kant, wat dus aan de achterkant komt dadelijk. Die komt in het donker. Oeps. Even kijken, dan komt die zo. Ja, maar weet je, soms heb je wel eens dat... Vooral de dames die dicht bij de ontwikkelingfase ervan zitten. Dat je een handigheidje, een bepaald handigheidje. En aangezien ik eigenlijk zelf zeer weinig video's kijk. Kijk, die kan hier nou onder. Maar, en dat is bij mij dus error. Als ik hem dus zo ga gebruiken, zou ik hem zo opplakken. Dan komen die blauwe dingen er doorheen. Dat kan helemaal niet. Dus, mijn mand... wordt geplakt daarop. En die mand gaat terug. Want ik heb dadelijk zoveel losse elementen dat ik het niet meer weet. Waar wat moet. Dus die doen we weer netjes terug. Lijm even dicht. Want ik ben er. Oh nee, nee, maar die heb ik nu nodig. Ho, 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 ho. Dus ik ga hem nu eerst even opplakken. De lichte op een donkere. En misschien doen die andere dames dat ook wel, hoor. Ik probeer altijd wel bepaalde lives te volgen, maar ja. Van een aantal personen en ik heb van deze nog niet gezien. Ja, die had ik erin kunnen plakken, maar dat is... Nou, dat, nee. Dan zakken ze erin. En ik wil dadelijk gewoon heel makkelijk mijn... katje, Olivier, erin schuiven. Dus daarom zei ik al, misschien doe ik het wel totaal verkeerd of op een hele andere. Maar ik doe het echt op mijn eigen manier. Ik vind dit handiger. Dan heb je wel een stukje extra papier nodig. Maar ja, anders had ik dit restje toch weggegooid. Dus dat maakt helemaal niet uit. Is het mandje ook een beetje steviger? Kan het mandje dadelijk gewoon... een beetje verhoogd opgeplakt worden. Dat zou je wel dadelijk zien. Daarom lukt dat ook niet met de sterretjes bij mij. Dus het idee is wel goed hoor, Jolanda, wat je zegt. Maar dat ligt eraan hoe je de mand dan verder gebruikt. Ik ga dit voorste gedeelte verhoogd opplakken. En dan zou het dus niet lukken. Zo, dit kan weg. We gaan proberen een beetje schoontjes te ruimen. Nou, mijn schaartje. Want dat had ik dus ook vernomen. Dat onze schaar van Studio Light gewoon het foamtape knipt zonder
te plakken. Hoe ideaal is dat? Super toch? Nou, zie je? Dus die kan nou hier in de hoek. En deze ook. En die komt dan hier aan de onderkant. Dan moet ik even mijn machine een beetje aan de kant doen. Want ik wil wel even zien hoe... Ik moet een klein beetje ruimte houden. Anders zien we natuurlijk niks van dit. Oh, dan heb ik hem net daar gedaan. Dan moet ik hier aan de onderkant ook even twee kleine reepjes doen. Want ik moet geen last hebben met de kat. De kat moet erin kunnen. Ja, ik hoop dat jullie begrijpen wat ik bedoel. Ik wil dat die kat dus gewoon netjes naar beneden geschoven wordt eigenlijk. Kijk. Dus die komt zo. En dan maakt niet uit dat ik daar dat witte stukje zie, want dan komt eigenlijk dat er weer achter. Je kan ook gewoon je prikpijn pakken, hè? Dat is gewoon veel makkelijker. Oh, slimmerts. Trouwens, de pick-up tool ook nog, hè? Die heb ik ook nog in mijn bezit, dus ook zoiets. Kan het ook mee. Kijk, maar dan kan Olivier dadelijk gewoon mooi in het mandje. Hoe verzinnen ze toch iedere keer die namen voor die beestjes? Zo grappig. Even kijken. Even kijken of die een beetje recht zit als ik hem... Hij moet ietsje zakken. Wel grappig dat meerdere mensen dat hebben, dat het dan error in het hoofd is, hè? Dat het niet kan. Maar soms moet je daar gewoon overheen stappen. Niet denken van dat kan niet bij mij. Kijk nou, ik zit heel mijn blad zit vol met tape geplakt. Dat ziet er ook niet uit. Hartstikke idee, weg. En dan komt nu de andere mand en die schuif ik er dus nu gewoon zo achter. Dat is het makkelijke ervan. Ja. Moet ik wel even kijken dat die goed zit. En die plak ik gewoon vast. Niet helemaal hoor. Goedenavond. Waar is de UFO voor? Ja, het is net een UFO, hè. Dat is wel goed gezien van jou. Oh, nou, als deze hier nog kijkt, die heeft altijd ideeën. Dit is een UFO. Deze is voor de mand. Maar als je hier van die straaltjes onder doet, dan zou je een paar van die kleine rondjes opplakken. Oh, hilarisch. Ik had ook al zoiets hoor vandaag. Dat ik dacht van, wat een vorm. Maar inderdaad, een UFO. Een unidentified flying object. Nou, maar daar was dus de UFO voor. Kan ook een hoedje zijn, inderdaad. Oh, wat zijn we lekker bezig. Haha. Nou, dan gaan we nu eerst maar even voor Olivier. Voor Oliver. Oliver of Olivia? Nee, het is Oliver. Oliver, want hij heeft geen I achteraan. En ja, zoals ik al zei, het katje wordt bij mij gewoon in het grijs. Ik vind dat het fijnste, het leukste. Ik ben niet zo van de rode katten. En dan moet ik even kijken hoor. Ik heb hier nog stukjes. Dit wordt de donkere plekjes. Dit wordt de lichte plekjes. Dit stukje heb ik ook nog nodig dadelijk. Grutten. Maar dan heb ik niet voldoende aan de donkere, denk ik. Is dat deze? Nee. Er zit wel verschil in, zie je wel, hè? Oh, deze is het ook niet. Dit is hem. Is deze dan even donkere? Ja. Dit is hem. Dit is de donkere. En de lichte denk ik dat ik net red. Maar dat weet ik niet zeker. Uit het licht gaan het hoofd, het lijf en de grote oren. Nou, dat gaat precies. Meer heb ik eigenlijk van deze niet nodig. Nee. Want de voetjes die gaan... ander kleurtje, die gaan donker. Nou heb ik net, oh ja, ik wil zeggen, ik heb net gestanst. Ja, lachen toch? Nou. Serieus, Daisy? Dus je hebt daar al een UFO meegemaakt. Ik heb hem nog niet gezien, meid. En het is ook niet mijn idee, hè? Iemand van hier, een Jolanda volgens mij, die opperde dat, waar is de UFO voor? Hilarisch. Zo zie je maar weer dat altijd iedereen wel andere ideeën heeft bij soms een mal, hè? Dat is wel heel grappig.
Nou, dat lijfje, hoofdje en oren. Die kunnen weer terug. Oh, dat is mijn stoelen, jongens. Dat je niet denkt van, wat een rare geluiden maak jij. Schoon mijn stoel die kraakt. Ik denk dat die, oh, dan gooide ik bijna mijn mal weg. Bijna mijn hoofd weg. Kan natuurlijk niet, hè. Dan heb ik de kleine oortjes. Die gaan dadelijk in een roze tintje. Dan heb ik, en ik heb dat poesemandje, poesje uit dat mandje wel een beetje afgekeken van Daisy, hoe die moest. Weet je, als je heel weinig tijd hebt en ineens moet schakelen van, wow, hoe gaan we die doen? Maar het voordeel is wel, en dat is eigenlijk bij al die dingen, hè. Kijk, hier heb je voorbeelden hoe je de kat kunt doen. Je kunt hem laten hangen, je kunt hem laten liggen, je kunt hem laten rennen. Nou, ik had dan een staande kat. Maar de zittende kat had ik dus nog niet. Maar die gaan we dus nu maken. Donker. Ja, donkere vlekjes. Dus dat worden de pootjes. En hier zitten de vlekken van de kat op. Ik vind dat wel leuk om deze vlekken. Er zit trouwens nog een vlek op die, die je als vlek kan gebruiken. Ik ben helemaal fan van deze vlekken. Je hebt ook nog... Ik moet toch weer terugzetten. Oh. Je hebt ook nog als vlek deze. Die kan je als een schuin vlekje. Ziet hij dit wel? Ja, zie je? Dan heeft hij zo'n klein half vlekje. Dus dat kan ook nog. Maar die gebruik ik niet. Misschien ooit nog wel eens voor een andere kat. Maar niet voor deze. Nou, dan hebben we dit gehad. Ik ga eerst even alle stansen en dan ga ik het... ja, dat had ik waarschijnlijk wel kunnen doen, maar moet je ook wel net zoveel tijd hebben. Wat heb ik dan nog nodig? Oogjes. Ja, dat gaat natuurlijk weer los. Ik heb dat... Oh, dit zijn wel mini dingetjes. En wat dus het handigste is, vind ik voor de oogjes, en eigenlijk wel voor meerdere onderdelen, maar daar heb ik dus niet gedaan. Maar hier heb ik dus nog een stukje zwart. En daar heb ik die rol craft tape van Studio Light ondergeplakt. Ik ga hem nog maar een keer even erbij pakken, want dat is een keihandig ding, deze. Hij staat ook gelinkt. En je ziet het, daar haal ik de oogjes en de neusjes mee uit. Maar dat werkt zoveel fijner. Dan heb je niet met lijm te prutsen. Dus die stansen we ook nog even uit. Zit het helemaal door en door? Ja. Dan kunnen we nog opzij. Het is nou niet dat ik nou zo miepzuinig ben, maar dan denk ik, daar kunnen de oogjes nog wel uit. En het neusje. Het snoetje. Goedenavond voor de dames. Oh, nou kijk. Ja, kijk, weet je, je kan bij Daisy op haar Instagram staat altijd heel veel. En op de Craft Lab site, Creative Craft Lab, daar staat natuurlijk ook. Maar Daisy zal het wel hebben hoor, die prutst daar altijd zoveel mee. Ik laat dit maar even liggen nog, want dat is link. Ik ga nou eerst... Jongens, mijn... ook daar ben ik helemaal niet zo'n kei in, maar ik doe het wel. Ik ga eerst even dit plakken. Dit, dan weet ik... Wat bovenkant hoofd is. En dan weet ik ook waar ik zijn wangetjes moet doen. Alleen mijn wangetjes worden nogal op de foto nogal erg paars. Roze. En dat is gewoon een kwestie van dat ik niet zo heel vaak roze wangen maak. Dan pak je gewoon net de verkeerde kleur. Hij is in het echt wel minder... Minder fel als op de foto. Moet ook bekennen, het is al de nieuwe inkt van Studio Light. Eigenlijk is die er nog niet natuurlijk. Dus ik doe het maar even stiekem zo. Die had ik ook niet gelinkt. Maar hij moet toch even roze wangen hebben. Oh, ik was nog niet klaar met stansen natuurlijk. Moet zijn oortjes nog. Dus ik doe even zijn wangetjes een beetje roze. Ik laat het ook nog wel soms een beetje erg ver doorlopen. Dat zal het zijn. Maar ik stop er nou mee dat ik iets eerder stop. Ik denk dat dat beter is. Anders bloost hij zo verschrikkelijk erg. Hij is wel een beetje bang hoor.
Mijn Olivier is dadelijk bang, want hij is bang voor muizen. Dit is een kat die geen muizen eet, maar bang is voor muizen. Of gaat ze mee spelen, dat kan ook nog natuurlijk. Nou, we zullen even dat roze weghalen. Anders zit dadelijk alles onder het roze. Is het nou weer al 8 uur? Het is niet te geloven. De tijd gaat snel. Nou, even dat afdrogen. Anders is alles nat dadelijk. Dat moet niet, hè. Nou, dan gaan we even zien. We gaan eerst het lijf erop zetten. En het koppetje komt een beetje scheef. Dat vind ik wel grappig. Ik vind als je het hoofdje recht, dan zit hij zo recht. Recht vooruit te kijken. Nee, hij kijkt een beetje schuin. En hij kan twee kanten kijken. Ik heb de andere foto andersom laten kijken. Maar ik kan hem ook die kant laten kijken. Maar maakt eigenlijk niet uit. Lijm op de achterkant. Ik laat hem deze keer die kant kijken. Ik zal dadelijk de andere laten zien, als ik het niet vergeet. Want daar heb ik ook de foto van gemaakt. Dus dat je niet morgen denkt van, hey, er klopt iets niet, Elko, niet te ver scheef. Nou, dan heb ik hier dus het lijfje. Ik moest nog oortjes natuurlijk. Roze oortjes. Oei, oei, dat is wat anders dan rode oortjes, hè? Roze. Ik had roze apart gelegd. Heel licht roze. Ik heb hier allemaal restjes papiertjes voor gezocht. Dat ik dacht van, oh, dat kan daar gewoon nog wel bij. Dat matcht wel. Dus we doen even die kleine oortjes nog. En dan ben ik voor de kat even uitgestanst. Ik wou zeggen, als ik mijn plaatjes kan vinden. Iets hoger, Ko. Zit Ko weer te laag? Ja, sorry. Ik moet echt mijn standaard gaan veranderen. Want mijn standaard staat gewoon... Dat komt met filmen is het dan weer net anders dan voor de video. Of voor de live. Ja, natuurlijk gaan Lacey en ik naar de Crea doen. Wij zijn er... Hoog, Sammy, kijk hem hoog, ja. Wij zijn er alle dagen. Vaste team. Jut en Jul. Even kijken, waar is mijn apparaat? Mijn, ja. Want dadelijk ben ik wat kwijt. Nou heb ik echt alles voor het katje. Voor Oliver. Ik zie dat ik nog met mijn verkeerde bril op zit te werken ook. Maar dat maakt niet zoveel uit. Even zien. Pincet erbij. Dan moet je even opletten voor je oren. Want de oren. Zie je? Die matchen met elkaar. Zit voor hem in, hè? En die oortjes matchen. Nou, ik doe maar een heel klein drupje. En ik zet hem in de midden. Oh, echt, Juliette, als je komt? Nou, gezellig. Zeg het maar, hoor. Want weet je, dat onthoud ik niet. Dat zeggen wij altijd ook als we dan 's avonds op het hotel zitten. Kende jij die? Of kende jij die? Weet je, wij moeten... Heel veel mensen herkennen. En voor jullie is het er maar 1 of 2. Of ja, in ieder geval die je dan graag wil zien. Dus dat scheelt natuurlijk nogal, hè. En dan is het, wist jij wie dat was? Had jij die alles gezien? Dat is wel leuk, hoor. Maar wij vinden het leuk. Als mensen komen die we dus ook in live zien. Hartstikke tof. Even kijken. Het kopje staat een beetje zo. Dus dit oortje doen we een beetje zomaar. Ja, oeps, gaat hij al. Achterkant. Kijk, en dat is het fijne van die glasmat waar ik op werk. Natuurlijk ook van Studio Light. Het fijne daarvan is dat je... ik heb nou gewoon wel een hele grote streep, hè. Dat is wel irritant eigenlijk. Maar zo heb ik niet zoveel licht. Hups, ik deed. Als ik hem zo zet, ik heb het idee dat jullie ook gewoon in de schaduw zitten. Wat een harde war, hè, met dat ding. Moet toch echt anders. Er zat al iemand die zei, je moet om een lamp bij de IKEA. Maar dan denk ik, ja, wat heb ik daar aan? Maar dat zal een speciale, ze zal een speciale bedoelen. Alleen die mevrouw reageerde op YouTube. En dat is altijd even lastiger om dan daar mee te communiceren. Dan moet je maar hopen dat ze dat dan ook weer lezen. Plak hem nou niet zo. Plak. Oh!
Oh, ik plakte hem bijna verkeerd. Ik zou hem zo plakken. Nou, dan krijg ik wel een rare kat. Dat zullen we maar niet doen, hè? Dus plak hem nou niet op zijn kop. En even opletten met de oogjes. Vanmiddag had ik echt oogjes dat ik dacht van, oh, nou kijkt die gewoon scheel. Zie je, dan blijft er één in hangen. Even kijken of ik het zo voor elkaar gebokst krijg. Ik denk dat hij om en nabij hier ergens wel schattig zit. De ogen moeten niet te wijd zitten. Dat oogt raar. Ja, nou ben je aan het prutsen. Even kijken. Dit is even een prutswerkje, maar ik heb een hekel aan als mijn lijm er allemaal van onder komt. Dus ik vind dit gewoon 10 keer makkelijker. Ik geloof dat hij recht zit, hè, zijn oogjes. Ja, vanmiddag had ik er een stuk lager. Hè? Die loenst als een gek. Ik denk, dat is ook niet de bedoeling. Dan had ik een schele kat. Waar is mijn snor? Hier is mijn snor. Of mijn neus. Ja, wat noem je? Ja, snoraren heeft hij niet. Dat is jammer. Dus die kunnen we niet maken. Ik geloof niet dat ik hier nog wat voor nodig heb. Dus ga het mooi de zak om. Dan ben ik dadelijk niks kwijt. Want dat vind ik dan... Oh, mijn vinger ging op slot. Zag je het? Dat vind ik dan altijd gezonde. Als je iets van kwijt zou raken. Nou, dit is Olivier. En die gaat dadelijk in de mand. Maar Olivier die heeft natuurlijk ook... Ik ben zijn staart vergeten. My goodness. Terug. Ik vind dit toch het leukste staartje hoor. Dit kan ook. Nee. Dan moet hij lopen, hè? Dan heeft hij zo'n staart. Als hij zit, heeft hij een krulstaart. Ja. Dus het staartje nog. En dat moest weer van het lichte. Oh, help. Dat is te licht. Dat is van het donkere. Dan is dat op. Dan had ik daar net het laatste van. Dat heb ik weggeknikkerd, hè? Ben ik zuinig? Ben ik super zuinig als ik dat ga doen? Nou, weet je, hij komt daar achter. Staart hoeft toch niet zo heel lang. Dus dat gaat nog. Dus ben ik zuinig. Haha. Ik had 2 plaatjes om te stansen. Dat was zo makkelijk. Kijk, ik heb net zo lief dat er aan de achterkant een stukje af is. Dan aan de voorkant. Maar ik denk dat ik hem er eigenlijk heel uit kan halen nog. Ja, dat is echt leuk, hè? Dat je die mensen live kunt zien. Ja, weet je, ik ben vorige week helemaal naar Valkenswaard gescheurd. Ook een hele onderneming. Even kijken, ga ik hem die kant nou zetten? Ik heb hem eigenlijk aan de andere kant zitten. Nee, ik doe hem aan de andere kant. Dit klopt niet voor mij. De staart moet aan de andere kant. Oh, voor het rechte poesje staat gewoon hier voorop. Nou, lezen, Ko. En kijken. Kan soms heel handig zijn. Nee, zo is de of je moet hem zo doen. Maar dan klopt hij eigenlijk ook niet, hè? Alhoewel, het kan wel zo op deze manier. Zo zou die nog kunnen. Of je moet hem achterstevoren stansen, maar ik ga hem zo erin zetten. Ik weet nog niet precies waar die komt, dus ik doe hier even gewoon een dotje lijn. Ik vind het eigenlijk wel leuk dat hij net het wangetje raakt. Net wel, net niet. Hij hoeft er niet helemaal. Hij zit al gelijk vast. Het hoeft niet. Ik zei net wel, net niet. Dus hij hoeft er niet echt helemaal tegen. Nou kan hij dus zo mooi in dat bakkie zakken. Zie je? Nou, top. Je zou hem nog gewoon los erin kunnen laten zitten. Dat gaan we natuurlijk niet doen. Nee, ik doe hem even met een tapeje. Ik zit hem nou wel met lijm te doen, maar ik ga hem gewoon met een tapeje doen. Dat gaat wel. Ja, ik scheur dat ook eigenlijk altijd. Kijk niet zo nauw hoor. Het ziet er raar uit, maar daar zie je toch niks van. Het zit aan de achterkant van de kat. Nou, daar komt hij hoor.
Oh, dan heb ik natuurlijk zijn streepjes er nog niet op gedaan. Nou, dat is wel zo handig eigenlijk dat je dat eerst doet. Maar ja, goed. Oké, dat komt nu. Dat gaan we dan zo nu eerst doen. Ik heb nog strepen hier. Deze. Die wil ik ook. Dat is het donkere puntje van zijn staart. Die gaat erop. Ja, jongens, je moet wel fantasie hebben als je dit soort kaartjes maakt. Trouwens moet je het eigenlijk bij elke kaart hebben. Inspiratie of fantasie, hoe je het wil noemen. Maar ja, hier moet je een tafereel in je hoofd bij denken. Dus dat van die ene kaart had die kat, hoe heet dat? De vissenkom omtrekt. Ja, is eigenlijk wel gewoon een logisch verhaal, hè? Katten trekken vissen. Vissen, dat trekt voor katten. Dus dat zou, ja, dat bedenkt iedereen eigenlijk wel. Maar nu ga ik dit kartje dus een paar leuke strepen geven. Zo, dit streepje, het hoeft niet. Dat is eigenlijk ook voor zijn staartje. Waar dit stukje voor is, I really don't know. Ik denk als je het staartje andersom doet, dat hij dan daarop past. Is dat zo? Oh, het puntje van een ander staartje natuurlijk. Ik denk dat dat dan van dit staartje is. Of het is van deze kant. Ja, als je de staart andersom doet, dan past hij weer daar aan die kant. Of het kontje van zijn staartje, kan je ook zeggen. Maar die heb ik natuurlijk niet, dus die kunnen weg. Dan heb ik hier twee voetjes. Nou, die gaan op een klein tapeje. Wel zo handig. Dan zit het een beetje hoger. Past dat? Oh, dat is te groot, Ko. Dat gaat niet worden. Ja, dat geloof ik, Juliette. Dat was bij ons ook altijd. Er zaten hier ook altijd katten bij de vijver. En ik had ook katten die kwamen gewoon wel kijken en die gingen niet vangen of zo, maar die kwamen drinken. En de vogeltjes ook, die kwamen ook drinken. Dus ja, dat was eigenlijk altijd wel leuk. Dan moet ik even kijken, want er zitten ook verschillen in een pootje. Of niet? Zie ik dat verkeerd? Nou, ik zou zeggen, ze moeten zo. Dus dit is linkerpootje. Hopla. Zijn linkerpootje. Eigenlijk moet hier een klein stukje tussen geschoven worden. Het staat gewoon zo in de folder, hè? Ik had geen idee. Ik zou hier eigenlijk eerst... Oh, natuurlijk, ga jij maar los. Ik zou eigenlijk helemaal geen pootjes gegeven hebben. Maar toen zag ik dat. Ik denk, oh ja. Natuurlijk. Hij heeft wel voetjes. Maar die voetjes moeten wel een beetje verstopt zitten. Beetje laag. Zo. Komen ze net een hoekje eruit. Zag ik dat er weer al een stukje papier scheurde? Ja, dat heb ik altijd, hè. Maar zie je nou toch niks meer van. Dus dit voetje komt dan hier. Dat is zo fijn dat je dat er gewoon tussen kan schuiven. Kijk, hij zit met zijn voetjes voor elkaar zo. Zo schattig. Oké, dan ga ik eerst even strepen zetten op die kat. Oren zitten erop. Hij heeft wangen, hij heeft ogen, hij heeft een staart en hij heeft poten. Ja. Nou, dan zetten we hier even een streepje. En we zetten hier even... Hij gaat even blozen, hè. Ze heeft drie wangetjes. We hebben een oogje. Je ook eigenlijk een beetje mee oppassen dat je hem niet schil laat kijken. Oh, nou gaat hij een beetje verder die kant. Ook niet erg. Dan moet ik oppassen, want anders dan zou ik hem, hoe heet dat? Beschadigen. Dan komt er hier nog een streepje. Zullen we hier ook nog even wat doen? Gewoon voor de lol, omdat het kan. Dan gaat hij een beetje meer leven. Nou, hier ook even. Het pootje. Niet te groot. Prima zo. Dan gaan we nu stansen. Want hij is natuurlijk nog niet klaar, hè? Ik heb nou een katje erin. Ik had
Pop, pop, pop. Ja, wat moet ik hebben? Bolbol, touw, een muis en nog een muis. Piep, zei de muis in het voorhuis. Dan gaan we UFO weer. Ja, nou blijft het UFO, hè? En de bolwol had ik van geel. We hebben een geel bolleke wol. En gele touwtjes. Nou, die kan weg. Ik zit iedere keer mijn stansmachine op te ruimen, maar dat moet helemaal niet, want die heb ik nog nodig. Even het gereedschap aan de kant. Bolletje wol. En de sliertjes. Die heb ik er 3 nodig. Ja. Dus als ik het zo stans, kan daar makkelijk 3 uit. Wat zit er niet weer helemaal? Snorharen. Oh ja, die zitten bij Benjamin. Ja, kijk, nou ja. Zie je? Ja, ik zit natuurlijk niet meer in het kraftlakteam, dus ik ben daar echt niet zo heel erg meer in thuis. Dus ik onthoud dat niet, laat ik het zo zeggen. Maar nu je het zegt, inderdaad, Benjamin heeft, dat is het konijntje, die heeft snorhaartjes. Dus daar zou je ze eventueel van kunnen gebruiken. Vind het niet echt mis hoor. Dus volgens mij heb ik Benjamin wel, maar niet in de buurt. Benjamin is aan het spelen. Nog een touwtje. Zal ik nou eerst even stansen wat ik nodig heb? Dat is misschien wel zo handig. Oeps, past dat nog? Hult. Dus, en het mooie is, dit komt natuurlijk allemaal uit datzelfde peperpetje. Behalve dat rode mandje, dat dan weer niet. Wat was dan een restantje? Nou, dan hebben we de bol wol gehad, die kan op zijn plek. En ik heb het touwtje gehad. Die kan ook op zijn plek. En dan heb ik nog nodig een paar muizen. Een paar muisjes. Even kijken, die wil ik uit, welke kleur had ik die gedaan? Uit het donkere, hè? Is dit het donkere? Ja. Dus daar komen de muizen uit en ik wil 3 kleine muisjes en 1 grote. Zijn die snorharen groot? Nou weet je, maar je kan zelf inderdaad draadjes als snorharen. Je kan snorharen tekenen. Maar dat wordt wel lastig hoor, dan ga je er buiten. Maar je kan ook hele smalle strookjes papier pakken, hè. Dan kan je zelf je snorharen maken. Nou, ik wil 3 van die kleine muisjes. Die andere is een rat. Ik heb het niet zo op ratten, jullie. Ik heb het ook niet op muizen trouwens. Hoor. Sta ik stil? Bij mezelf niet, daar loop ik nog door. Ik vind wel dat ik heel erg donker beeld heb. Maar ja, daar kan ik even niks meer, niet veel meer aan veranderen. Want dan gaat heel die lamp onderlangs door. Dat is ook weer zo'n naar vervelend iets. Dus. Ja, echt hè? Oh, loop ik weer? Nou, gelukkig. Ik kwam vast door die muis. Nou, beer maar even weg. Nou, ik heb hem dadelijk nog wel een keer nodig. Ik moet nog 1 keer stansen. De muizen gaan ook op zijn plek. Nee, die moet ik nog hebben. Want, hoe doen we dat met de muizen? Deze papiertjes kunnen wel weg. Alles even gelijk opruimen. Hoe doen we dat met de muizen? Nou, die gaat natuurlijk weer terug, want die moet een oogje. Allee, kom op, je staart erin, jongen. Want ik wil wel dat oogje op de goede plek. En dan heb ik een pen. En daar staat op, dit is een blackliner. Is dat van Molotow? Ja, Molotow. Blackliner. En dit is de, staat op de punt, 0,7. En doe zo maar een stipje hoor. Maar dan is die wel gewoon mooi in de midden. Nou, dan is die toch scheetig. En dan moet even met alle 4, hè. Daarop moet ook een oog. Dan moet kunnen kijken. Dus die even draaien, dan heb je een oogje. Hoppakee, er zijn er al 2. En je ziet het, hè. Je bent altijd wel even bezig, hoor, met dit soort kaartjes. Tafereeltjeskaartjes is altijd best wel even werk.
En nou heb ik het gelukkig dat ik het idee had verzonnen en dat ik een voorbeeldje kon maken. Want, nou, die zijn te schattig. Ik vind het echt lieve muisjes. Die rat vind ik eigenlijk een griezel, maar goed, ik gebruik hem wel. Want waar die komt te staan is wel weer leuk. Is het wel een grappig idee. Zo. Even kijken. Piep zei de muis in het voorhuis. Ja, inderdaad. Volgens mij heb ik deze niet meer nodig. Hoppakee. Dan wil ik nog wel kleine stippeltjes. En op zijn oortje. Want dan gaat ook hij een beetje leven. Alhoewel, hij hoeft niet te gaan leven. Hè? Niet in het echie. Maar zo is hij wat schattiger. Even kijken, waar had ik dat bij die gedaan? Ja, gewoon onder het oogje. En dan hier en hier. Ik vind dat toch altijd wel net een leuk detail, hoor. Onder zijn oogje. Dan wordt hij wat snoeperiger. Hoe leuk zeg ik dat? Wat schattiger. Dan zijn we er niet zo bang van. Zo, dat zijn de muizen. En de rat. Nou, dan gaan we even kijken. Want dan moet op een bepaalde manier. Zitten je pootjes goed, meid? Niet schrikken. Dit touwtje knip ik er even af. Dan gaat die gaat hier komen. Maar die gaat op een stukje foam. Of niet? Ging deze plat? Nee, die gaat een stukje foam, want hij gaat over het mandje heen en het mandje staat hoger. Dus hij moet aan de zijkant op een stukje foam. Want ik moet een stukje overbruggen, hè? Omdat het daar een beetje hoger zit. Nou, een beetje lijm. Jongens, waar zouden we zijn zonder al het gereedschap wat we hebben? Kijk, hier komt het bolletje wol. Dus je moet, we moeten er, ik moet er echt erg in houden hoe ik hem maak. Dat die, kijk, en die komt hier. Dat die netjes, zo of zo. Hoe ga ik hem doen? Nee, zo. Ja, zo. Oh, lekker. Ja, die vond ik vroeger ook heerlijk. Die snoepmuizen. Maar ja, ik snoep eigenlijk niet meer zoveel. Dus dat zit er voor mij niet echt in. Dan moet ik even kijken. Want deze komt een beetje lager, zo. Dan komt er hier dadelijk een muis. Zal ik die gelijk even alle drie een klein foompje geven. Dan ben ik daar ook mee klaar. Zo. Je zou ze haast nog leuk gaan vinden. Nee, echter niet, hè. Alhoewel, er zijn mensen die houden van muizen. Ik kan het niet begrijpen, maar geef mij maar een hond. Nou, dit komt, dit muisje is aan het spelen. En dan zit hij dus eigenlijk een beetje anders dan dat de andere kaart zit. Dat maakt niet uit, Ko. Je moet ergens een keer loslaten. Toch zit dat niet naar mijn zin. Maar ja. Hij komt zo aangewandeld naar het mandje toe. En hij pakt aan het touwtje. Dan had ik nog een touwtje. Ik heb er nog drie. En één touwtje gaat hierin, want ja, ze maken er een janboel van. Gaat hij hier eroverheen? Ja, laat ik hem er maar overheen laten vallen. Ze zijn natuurlijk druk aan het spelen met dat touw. Ze hebben heel die bol afgeraffeld. Nou, er is nog genoeg over hoor, daar gaat het niet om. Ze maken er een feestje van met z'n allen. Dan heb ik nog een muis die komt. Waarom heb ik dan drie van deze? Ik moet er helemaal geen drie. Grapjas. Nou, misschien ga ik er dan nog wel eentje extra op doen. Dit muisje komt hier aan. Die gaat hier ook met een bolletje wol spelen. Hoppakee.
Dan heb ik nog een rattan en dit touwtje komt naar boven. Maar ik ga eerst mijn rat wegzetten. Ja, heb ik ook gehoord. Dat weet ik al. Ik heb een tijdje terug mail gehad. Glitters gaan verboden worden. Die kun je niet meer kopen. Dus ben je dol op glitters? Wil je je nog aanvullen? Dan moet je dan nu je slag slaan. Want je kunt ze dadelijk gewoon niet meer kopen. Dat is omdat het in het milieu komt. Ja. Met zwaai. Zo. Nou, kijk. En dit katje, of dit ratje, heeft dus mijn bolletje touw. Speelt hij mee. Dus mijn bolletje is ietsje te lang. Ik moet dat steeltje eraf knippen. Ja, heb ik ook gezien hoor. Ja, er zal wel meer verboden gaan worden, jongens. Ach, laten we er maar niet aan denken. Even kijken. Die kan er ietsje onder. En ik wil dat hij dat dus, dat heeft hij dus in zijn pootjes vast. Zie je? Hij is echt... Hij trekt het touwtje die kant, die muisjes lopen erachteraan te rennen. Nou, dan moet ik natuurlijk nog een tekst. En, nou ja, ik vind deze gewoon heel erg leuk. Van, ben je nou alweer jarig? Dus die gaat erop. Regent het confetti? Nee, want ik heb geen confetti gebruikt. Dus dan vind ik dat eigenlijk geen toffe tekst. Maar ik wil hem wel in het Nederlands houden. En die gaan we gewoon heel simpel... Zo, uit de losse vuist zou ik zeggen, uit de losse hand stempelen. Had ik nog meer van dit als rest? Of niet? Want dan past dat daar misschien, dat past hier nog wel uit. Dan heb ik dat nog heel. Oké. Okay. Ik geloof niet dat ik al 8:30 heb. Nou, ik zit, nou jongens, en ik ben bijna klaar. Ik moet dadelijk alleen nog twee dingetjes stansen. En het is bijna 8:30. Voor de inkt zijn werk. Nou, het is slecht voor het milieu. Dat is het dan. Ja, dat vuurwerk moet zijn. Weet je, dat maak ik me al jaren druk om. Maar daar ben ik gewoon echt anti. Want het heeft mijn... Ja, hier in huis is dat een keer echt heel erg fout gegaan. Mijn zoon heeft dat in zijn oog gekregen en best wel behoorlijke handicap aan overgehouden. Dus ik ben echt, echt rete anti-vuurwerk. Daar zijn ze hier misschien allemaal niet blij mee. Maar ik heb zoiets, we moeten een heel jaar netjes oppassen, doen wat voor het milieu. En dan in een uur, zeg een dag. En dan schop ik misschien mensen tegen de tenen hoor. Die zeggen van ja, maar ja, ik vind het gewoon leuk en het moet kunnen. Maar dan denk ik, ja, maar waarom doen we dan een heel jaar netjes opletten? En dan in één dag is alles teniet gedaan. Dus dat komt ook wel hoor. Maar goed, we zijn lekker aan het hobbyen. En bij hobby horen eigenlijk glitters. Want ik ben eigenlijk ook gamma glitter. Dat vind ik gewoon leuk. Nou ben ik één ding vergeten te linken. Waar heb ik die gelaten? Ik hoop wel dat ik hem nog hier of daar ergens heb. Ja, en dat is deze. Deze jongens, die matcht gewoon perfect bij die teksten. Dus als je die teksten hebt, ja, zou ik zeggen, koop ook die cirkels. Dit is de CCL ESCD 731. Want die matcht gewoon perfect. Welke had ik nou gebruikt? Volgens mij deze. Ja. En dan moet ik deze hebben. Die moet uit het wit. En dan moet ik wel gewoon even goed recht stansen. Want anders dan maak ik er een boeltje van. En dat willen we niet. Dan zou net het laatste verknallen. En dat wil ik niet. Hij is nou eigenlijk helemaal leuk gelukt naar mijn zin. Ik had eerst vanmiddag nog, zal ik er nog op gaan met zwart op gaan spetteren. Ik denk, nee, ik kan het niet doen. Je moet niet altijd willen spetteren. Dit kan hier nog uit, zeker. Yes! Nou, prima. Het is eigenlijk een schaar die niet fijn knipt, want die plakt. Ik kan die schaar net zo goed wegdoen. Nou, dan is het nog twee dingen stansen. En op elkaar.
En dan moet het zover zijn. En dat mag ook wel, want dan krijg ik ook echt wel weer zin in koffie. We waren vandaag lekker op tijd. Op tijd gabber is van beleg. Is gabber een kip? Nou, dat vind ik wel een leuke naam voor een kip. Laatst ook iemand een filmpje gezien van een klein jochie. En die had het kippetje gewoon in zijn arm en die stond er toch een partij mee te kroelen. Die was er gewoon helemaal verliefd op. Leuk hè, dat het zo kan. Ja, ik heb hem niet zo netjes langs het kantje eigenlijk gedaan. Gabber een kip, ja, lachen toch? Gabbertje. Gabber heeft een ei gelegd. Oh, dat is me gemeen. Hij zit niet mooi recht. Nou, geloof ik wel. Oh, Gabber een hondje. Oh, een dwergpapegaai. Oh, dat is nog leuker. Oh, ja, en die kunnen ook van beleg zijn. Oh, en die kletst ook zeker. Oh, ik heb ook ooit papegaaien gehad. Gewoon zo leuk. Maar ik, ja, jongens, ik kan er niet voor zorgen. Ze gingen dood bij mij. Is niet erg. Had ik er eindelijk één die ging praten. Nou, was dat maar goed dat hij ook dood ging, want die ging eigenlijk een beetje lelijk praten. Dat was nou ook nu niet de bedoeling. Maar ik had er ook één. Ik heb er één gehad en dat was wel lachen. We hadden een doberman. Dat moet ik nog even vertellen. En die heette Kai. En Rico was de papegaai bij ons, de grijze roodstaart. Leuk beest. En Rico die had dat al door. Kai was de doberman. Dus wat deed die rotzak? Dan zei hij, Kai. Na een tijd natuurlijk, hè, want we hebben het dus ook niet gelijk in één keer dat ze zo kletsen. Kai, kom eens. En dan kwam die hond, die kwam dichterbij. Die was natuurlijk groot. Die papegaaienkooi stond op een grote poot. Maar ja, die doberman is een groot beest. En Kai gaat naar die kooi. En Rico gaat naar beneden en die pikt hem zo in zijn neus en hij zegt, goed zo, ettenbakken. Ben je nou alweer jarig? Nou, ik denk dat ik hem maar een beetje zo, dat die, had ik die had ik daar wat losser, maar ik denk dat ik hem maar een beetje zo doe. En dan zei ik, oh, wat ben je toch een rotvogel eigenlijk, hè. En iedere keer trapte die hond erin, dus die was wel een beetje dom. Dan gaan we kijken of deze nog wil schommelen. Misschien doe ik er nog wel een muisje op. Ik heb natuurlijk nog een muisje over. Hij zit natuurlijk nou een beetje scheef. Ja, hij heeft een hangover. Got a hangover. Woehoe. I've been talking too much. Nee, ik doe er verder geen muis op. Ik vind hem zo eigenlijk vol genoeg. Maar hij kan schommelen. Nou, en hier heb je zijn vriend. En die is net ietsje anders. Die zit net wat meer in de midden qua schommelen. Alhoewel, ze hebben allebei wel een hangover. Ja. Maar die heb ik dus streepje recht gedaan en heb ik hondenpootje. Maar ik vind eigenlijk deze kleurencombinatie mooier, als ik heel eerlijk ben. Maar goed, maakt niet uit. Jongens, dit was mijn live voor vandaag. Ik dank jullie weer voor het kijken. En nou ja, tot de volgende live of volgende video. Doei doei! Thank you.